Eendje. Dikkie Dik heeft een ei gevonden. Het lag langs de kant van de sloot. Van wie zou dat ei zijn? Dikkie Dik ruikt aan het ei. Dan tikt hij er zachtjes tegenaan. Oei, het ei beweegt en het maakt geluid. Opeens barst het open en dan komt er een jong eendje uit. Wat een lief eendje, denkt Dikkie Dik. Het eendje kijkt om zich heen. Dan rent het eendje blij op Dikkie Dik af. Hij denkt dat Dikkie Dik zijn moeder is. Maar mama eend zit daar ginds, tussen het riet. Ze waggelt snel naar Dikkie Dik en haar eendekindje. Hé, ik ben je moeder, kwaakt mama eend. Het eendje kijkt Dikkie Dik verbaasd aan. Dikkie Dik is je moeder niet, zegt mama eend. Dikkie Dik is een kat en wij zijn eenden. Onthoud dat goed. Dikkie Dik gaat gauw weg. Zo'n klein eendje moet gewoon bij zijn moeder blijven. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Het lammetje. Dikkie Dik loopt door het groene gras. Er zijn witte madeliefjes, gele paardenbloemen en kleine beestjes. Wat is dat voor een beestje? De spin maakt een mooi web om vliegjes in te vangen. Bonk, bonk, bonk. De grond trilt een beetje. Doe jij dat, spin? Bonk, bonk, bonk. Kijk, achter je, Dikkie Dik. Wat is dat nou weer voor dier? Het lijkt op een schaap, maar dan kleiner. Meh. Dag, dikke poes. Doe je mee met springen in het gras? Roept het lammetje. Bonk, bonk, bonk. Dikkie Dik doet het lammetje na. Hij springt bijna net zo hoog als het lammetje. Meh, daar is een groot schaap. Het is de moeder van het lammetje. Het lammetje springt over zijn moeder heen. Dikkie Dik gaat het ook proberen. Maar hij springt bovenop het schaap. Dat vindt het schaap niet erg. Meh, lig je lekker, dikke poes. Het schaap is warm en wollig. Best een fijn plekje voor een dikke poes. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Dikkie Dik speelt buiten. Hij springt, rent, probeert vlinders te vangen en dan staat hij stokstijf stil. Wat ligt daar in het gras? Dikkie Dik klimt er bovenop. Lekker zacht. Hij valt in slaap bovenop een schaap. Maar wat gebeurt er? Het schaap staat op en Dikkie Dik valt boem in het gras. Ik ben Dikkie Dik. Wie ben jij? Oh, ik ben schaap. Dag schaap. Dag Dikkie Dik. De eekhoorn. Dikkie Dik rent achter een eekhoorn aan. De eekhoorn springt in een boom. Dikkie Dik ook. Steeds hoger en hoger klimmen ze. De eekhoorn springt over naar een andere boom. Dat wil Dikkie Dik ook. Wat een dun takje. Ik ben bang, piept hij. Het wordt donker en Dikkie Dik zit nog steeds in de boom. Help, help! Eindelijk durft hij naar beneden. Ik klim nooit meer zo hoog in een boom, zegt Dikkie Dik. Ik ben geen eekhoorn, ik ben een poes. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. De spin. Dikkie Dik ligt in het gras te slapen.
Boven zijn hoofd zit een grote, dikke spin. Hij spint een web. Dikkie Dik wordt wakker, net als het web klaar is. Pas een beetje op, Poes. Je maakt mijn nieuwe web kapot, roept de spin. Ga jij maar van mijn rug af, kriebelspin, zegt Dikkie Dik. Hij rent weg en de spin vliegt achter hem aan. Die laat zijn nieuwe web niet los. Het vogeltje. Dikkie Dik kijkt naar boven. Daar hangt een kooi voor het raam. In die kooi woont een vogeltje. Dikkie Dik wil het vogeltje pakken. Een grote sprong en daar zit Dikkie Dik. Boven op de vogelkooi. Maar hoe moet hij nu bij het vogeltje komen? Hij kan er niet bij. Daar zit een deurtje. Het vogeltje wordt nu wel een beetje bang. Dikkie Dik probeert het deurtje open te maken en duikelt van de vogelkooi af. Daar hangt Dikkie Dik. Eigen schuld, dat komt ervan als je vogeltjes wilt pakken. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer.